orgelpijpen en saxofoonspeler Sima. Een glorieuze sonate uit de Renaissance. Aanvankelijk voor zink en klavecimbal. Maar nu grijpen onze blazer en toetsenist hun kans. Er zijn steeds meer dagen waar waarheid zich gedraagt als een dief in de nacht. En inzicht wordt meegenomen als diepgang wordt gevraagd, maar de geest ongrijpbaar wordt geacht als door een droere leegte lijkt belaagd. Vaker dan ik nachten leen, ontgaan mij de raakvlakken op de cirkel om mij heen. Het lijken zwarte wakken die er denken laten steken waar bloemen buigen voor geween. Ik spreek over gevoel dat in denken is verdwaald, van wazig gevoel dat nog weinig in licht vertaalt en woorden als stenen voortstuwen op de oceaan. Het maakt ook niets uit of men begrijpt wat ik bedoel. De eigen weg dient men immers toch alleen te gaan.
En met deze gamba-sonate had J.B. niet in de gaten dat eeuwen later heren op saxofoon en orgel met elkaar hier zouden razen. Ze beleven Bach's motoriek en de swing van jazz. Beide klankkleur maakt hen hier tot de beste maat. Wanneer ik ga. Tussen het licht van de lente en het zwart van de dood beschrijft het vaarwel de eeuwige winter. Een leven uit het lood met verlangen naar verlossing in de uitademing tijdens de laatste tel. Hoe kan men sloten verbreken van deuren die als muren lijken, met broos levenssap besmeurd, waar de hopende zin is uitgeweken en een toekomst reeds nu blijkt afgewezen. Volprezen afgekeurd heeft men het vertrouwen reeds vroegtijdig verbeurd, gepaard aan duivelse vrezen. De aangereikte witte linten kunnen tranen niet drogen of gaten dichten. Veiligheid vervloog eer, het hart het wilde gedogen. Warmte kent nog slechts zwarte tinten. Thank you.
een nieuwe morgen. Ik ben de dag zo moedig moe, als de nacht zwerft door mijn bloed en ledematen zijn verzuurd, die door zwaartekracht worden bewoed. Heeft deze enkele reis te lang geduurd, komt mij nu enkel nog rusten toe. Ach nee, de woestijn kent soms overdaad, gesponnen over jaren heen, verdronken soms in oude glorie, ook al zijn ze voor de ander van steen. Mijn gevoel is nog kort van memorie. Het zichtbaar verleden bewaren is in mijn hedendaags ademen nog steeds een maat. Ik sta nu op de zevende trede, hijg voor de achterkant van de waarheid uit. Het is mijn levensbeden. Wat komt, toont zich zacht, soms schreeuwend luid. De trap kent nog vele hemelse passen, maar nu ben ik even de dag zo moedig moe. Mag ik mijn morgen weer in onschuld wassen? Thank you.
als de adem draagt. Mijn dak kent geen vaste plek meer. Het is verloren gegaan. Plots is er na zoveel jaren een doorbroken bestaan. De grond behoort mij niet meer toe. Ik draag de koffer voortaan van hier naar daar. Verspreid over de tijd die mij nog rest, op en neer en verder naar het onbekende waar. Verleden wordt geleden in de onrust van het hart. De verwachting is als de dood. Vergane liefde, mijn smart. Gelijk een stek zonder wortels zal ik niet meer kunnen aarden. De verte is haast opgedroogd, zo lijkt. Wel herken ik nog in het ademen de naamloze voortschrijdende waarde. Gestoeld op wie ik ben en de vergankelijkheid met dieper inzicht verrijkt. De blauwe vlinder. Hoe lieflijk en licht gaat mijn blauwe vlinder. Zij zweeft fladderend rond in mijn gedachten. En wappert zachte wind met haar tere vleugels langs blad en bloem. Wie zal daar niet stilletjes naar smachten? Als ik haar zie en een glimlach schenk, voelt zij als het ware de vreugde van een mens. In een stille wenk verbindt zij wat geluk in een niet verwoorde wens.
Met haar sprankelende wuifgebaren licht zij harten op. Laat mij voelen wat niemand echt kan verklaren. Maar liefdevol, tederheid aan de ander hecht. Ryonoda, de man uit Japan, ontdekte nieuwe mogelijkheden voor de saxofoon. Het bespelen van de folkloristische shakuhachi, nee geen automerk, inspireerde hem zo
dat weerstemmigheid uit één instrument, heden ten dagen, mag worden gezien als buitengewoon. Ik lees een korte samen uit Japan. Maai, de zeeslag. In de avondschemering van de herfstnacht, als de maan haar zilveren licht weerkaatst in het water, speelt generaal Kyotsu Jaira op zijn fluit. Hij staat recht op de boeg van zijn schip, grijpt zijn dolk, snijdt zijn gevlochten haar af en legt het aan zijn voeten. Daarna verdwijnt hij in de golven. Op de drempel van zijn woning verschijnt de geest van de samurai aan zijn echtgenote. Zij vraagt hem: waarom ben je gegaan? Om mijn leger te redden, antwoordde hij. Ik wist op voorhand dat de strijd verloren was en zo heb ik de levens gespaard van mijn mannen en hun gezinnen. En ik dan, vraagt zij, heb je ook aan mij gedacht? Ergens, diep van binnen, draag ik genegenheid. Zoiets zeg ik niet in zinnen, raak dan in het aardse verleid. En zal je niet puur kunnen beminnen, woorden botsen, klinken als klanken, het is slaken uit diverse flanken. Ook vanuit ergens diep van binnen. En als de stilte mij zegt, het voelt zoals is bedoeld, vloeit warmte als een teder gerecht door mijn poriën heen. Kleuren lippen roder, groeien ogen naar oprecht. Ergens, diep van binnen, zal ik dan zingen in vrije zielentaal. Zonder aanraken heb je weet van een schenkend onthaal. Thank you.
Botzar, een Franse violist van beroep, zette vooral voor blazers muziek op toon. Nu wordt door orgel en alt-saxofoon zijn aria in G gespeeld voor een bescheiden loop. Al even in de schemering van het verlichte leven en aldoor liefdevol en innig vastgehouden, rusten dag en nacht nu naast elkaar. Heeft de liefde van pijn en hoop een laatste gebaar geweven, zijn laatste zucht was daar. Een moeder schreeuwt, mijn zoon. De vrouw weent, mijn lief. Het kind weet het even niet, heeft nog te weinig van het leven geleend, maar voelt tranen om zich heen, zo oprecht gemeend. Gemist is er al seizoenen lang. Een mens moet gaan, de eeuwigheid gaat immers haar gang.
mij niet lukken. Maar onze saxofonist Jo Hennen laat zich in dit werk niet kennen. Voor u en zijn favoriete kip gaat het zeker lukken. Une seule poule de mon poulailler est favorite. Une poulette, je veux dire une conserve, mais cela entre les parenthèses. Vu que ça ne dit rien sur mes sentiments. Parlant de poule, je voudrais m'abstenir de différencier les sexes, quoique le coq, il faut l'avouer, me semble pas du tout souffrir de sa parure plus coquette. Cela s'avère plutôt différemment parmi la race humaine. Les personnes du genre féminin pleurnichent d'une air morose, même quand elles sont pleinement convoitées des coqs. Elles rêvent d'une taille toute contraire. Ma poule, au contraire, a une plume sur sa tête. Écoutez le capter l'air dessus toute la journée. Elle doit changer de parure qu'une fois par année, ni plus qu'elle s'engourdit de quelconque parfum. À l'aube, elle chasse ma semence et pond son œuvre s'il fait assez clair. À part, ça elle pour elle, à son aise. Elle se sert perpétuellement convoitée de son corps.